Zaterdag 28 oktober, voetbalroute, welkom Har Jansen. Dag Kassem. Hoe gaat het? Goed hè? Ja? Ja, gisteren lekker op tijd naar bed gegaan. Ja. Ja, ik ook. Ja? Ja, Wat is op tijd? ja, heel vroeg. Ja, dat is het. Dat is vroeg. We hebben hier twee speciale gasten, Goran Stojilkovic, hoofdtrainer van VV03 sinds dit seizoen, vorig jaar Belveldia. En Jeroen Lekkertopessis, dit is sinds dit seizoen hoofdtrainer van Quick Venlo. Ja. Twee Venlose ploegen, jullie spelen tegen elkaar, of jullie hebben al tegen elkaar gespeeld hè? Ja. Eerste speeldag, Ja, klopt. wat is het geworden? Nou, 2-0 voor mij, voor ons. Voor jullie? Ja. Ja, en allebei 9 punten nu, na 5 wedstrijden. Ja. Vorige week allebei verloren, begreep ik. Klopt. Morgen thuis tegen EBC, jullie naar Leunen toe. Ja, zeg het maar, wie is de voornaamste titelkandidaat in de vierde klasse 1? Ik denk Belveldia. Jij denkt wel Velde, ja? Die staan ook bovenaan op dit moment. Ja. Wat denk jij, Gerino? Ik denk dat er meerdere ploegen zijn. Een hele, Zoal? ik denk een Oostrum, een 0-3 inderdaad. Ik denk dat wij ook wel kans hebben. Mhm. En Belveldia ook. Het is eigenlijk een competitie wat veel van elkaar kan winnen. Wie zeker geen kampioen wordt, maar het wel fantastisch doet, is VV Venlo. Vanavond naar Almelo toe, tegen Heracles. Hoezeer volgen jullie VVV? Ja, een beetje wel, ja. Een beetje. Ja. Jij? Ik kijk wel de wedstrijden altijd terug. Ja. Ja, jij bent natuurlijk jeugdtrainer geweest bij VVV. Ja. Hoe lang? 5 jaar. Ja. Heb je nog met spelers gewerkt die nu Ja, bij de zeker. selectie zitten? Ja, Vito van Krooi, en Evren die er tegenaan zit. Loegman, Bezat, Vincent Bogaerts. Ja, die is inmiddels weg. Die is inmiddels weg, ja. Ja. Maar dat, ja, die Jules richting, Respe Jules Respe inderdaad. Ja. Ja. Roy Gielen, die er wel tegenaan Ja. zitten. Die zit er tegenaan. Ja. Dus dat is altijd wel leuk inderdaad, als vooral de wat mindere wedstrijden, zoals de vriendschappelijke en oefenwedstrijden, spelen zoveel. Mhm. Dus leuk om te zien, ja. Ja. Ja, want VVV, dat is een ver van mijn bedshow voor jou, of dat ook weer niet? Ja, en weet je wat er is? Ik heb wel daar ooit gevoetbald, Ja. heel lang geleden. In de In jeugd? de jeugd, ja. Ja. Heb 4 jaar daar gezeten, maar Mhm. helaas niet gered. Ja. Maar, want ik weet dat jij een enorme voetbalfreak bent, maar dan meer het buitenlands voetbal? Of, Ja, ja? dat wel, ja. Waar kijk je zo al naar? Ja, Spanje, Engeland. En zijn er bepaalde clubs die je dan echt volgt? Wel, ik hou van Barcelona natuurlijk, mooi voetbal, mooie traditie. En Engels voetbal, ja, dat vind ik toch United, Manchester United. Ja, Vind ik wel een ja. mooie club. Maar goed, even terug naar VVV. Ja, had jij dit verwacht? Nee. Dat is toch de zeker niet. terugkerende vraag Nee, iedere week ja. aan iedereen. Ja. Nee, zeker niet. Ik moet ook echt zeggen dat, dat de staf daar een erg goed en hecht team heeft neergezet. Ja. En dat ze daarin, denk ik, terecht de punten pakken die ze nu hebben gepakt. Ja. Mhm. Zeker. Heracles hebben ze, ik meen in 2011, en daarna pakte Glenn de Boes en Biezen met 7-0 verloren. Ja, Ja, maar om extra gemotiveerd te zijn, hè. Als je de laatste keer zo'n goed jaar verloren hebt. nee, dat was de ene laatste keer. Daarna was het een keer 1-1 geworden. Maar goed, Ja. dat is heel lang geleden. Ja. Heracles speelt ook op kunstgras. Ja, dit is wel een hele goede ploeg thuis. Maar VVV is een goede ploeg uit. Dat klopt, ze hebben nog niks verloren uit. Nee, daarom. Leuk. Ja, leuk zei hij. Ja. Ja, nee, in die zin denk ik dat voor VVV er wel kansen liggen. Als je zo'n voetballer zoals zo'n Pallas Excelsior, wat je toch wel een beetje mag vergelijken tegenwoordig met Heracles, want die doen het erg goed, Excelsior. Gisteren weer gewonnen Ja, van Twente. van Twente, dus dat is ook wel knap. Dus in die zin heb ik wel een stille hoop dat VVV punten kan pakken. Ja, want dan verliezen ze van ADO, dan denk je van nu wordt de neerwaartse spiraal ingezet, maar dan winnen ze weer van Utrecht. Ben jij bezig kijken? Nee, ik had raadsvergadering. Erg belangrijk. Ja, Zijn jullie bezig kijken naar Ja, VV? ik heb Nee? wel op tv gekeken. Ja. Een stukje. Ja, goed. Dat vind ik verbazingwekkend dat ze toch die veerkracht tonen. ja. Want Utrecht is geen menselijke ploeg. En ook al is het beker. Ja, ik heb de wedstrijd nagekeken, tenminste de samenvatting. De tweede helft viel me wat tegen. Jij Ik hebt heb helemaal niet gezien. Nee, ik ben bij Rode Groningen geweest. Ik heb ook begrepen van mensen die daar geweest zijn dat de tweede helft ook niet zo sterk was. Dat het risico erin zat dat VVV nog gelijk ging spelen of verliezen. Ze hadden wel Willem een hele Jan- sterke eerste helft moeten hebben gehad. Willem Jansen kreeg rood nog. Ja. Maar als je dan denkt vanavond, gaat VV daar winnen? Ja, weet je, ik hoop dat natuurlijk wel, maar dat hoop jij ook, dat hoopt iedereen.
Maar ja, Heracles is natuurlijk ook een ploeg die ervan uitgaat dat ze winnen van VVV. Ja, maar ervan uitgaat, daar hebben we het even niet over. Wat gaat daar gebeuren? Ja, ik hoop dat ze die lijn van Utrecht doorzetten. Ja, dat hoop je, maar wat denk je? Wat ik denk? Ai. Ik denk dat ze gelijk spelen. Gelijk spelen. Ja. Denk je dat VVV daar gaat winnen? Nou, ligt eraan. Als we inderdaad tegen Utrecht een vroege goal kunnen scoren. En dan, als ze dan goed kunnen blijven staan, dan hebben ze een zeker kans om 3 punten. Ja, jou kan ik beter vragen wat Man United vanmiddag tegen Tottenham gaat maken. Dan gaan ze winnen. Die gaan ze winnen? Ja, maar VV gaat ook winnen hoor. Ja? Ja. Nou, ik denk het niet. Nee. Maar Waarom niet? Waarom maar niet? ik zit er vaak naast. Nee, maar waarom denk je dat ze niet winnen? Omdat Heracles thuis erg sterk is. Omdat ik denk, ja goed, die beker dat hebben ze toch wel gewonnen, maar in de competitie gaat het toch, dat gaan ze niet volhouden, denk ik. Doen ze allemaal mee? Nou, Maurice Stijn zei tegen mij dat hij twijfelt over Promes en Hunte. Ja? Omdat Hunte is eruit gegaan in de rust. Ja. Dat is geweldig. En Promes komt terug, maar die is geblesseerd geweest. Ja goed, en dan de vaste Dekker, Oppook en Amenido zijn er niet bij. Maar goed, dat is al lang. Ja. Dus ja, ik heb vandaag in de krant een vermoedelijke opstelling moeten maken. En daar sta ik Van Brugge in het centrum in plaats van Promes. En ik heb Tissoudali voorin staan. Maar ik denk toch wel dat Hunte gaat beginnen, maar ik twijfel er even. Omdat Stijn geeft logischerwijs nooit de opstelling vrij van tevoren. Dus ja. En Hunte maakt een mooi doelpunt. Maar dat zijn wel goede vervangers. Ja. Dat zijn goede vervangers. Maar je denkt dat ze niet winnen? Nee, maar daar hoeven ze mensen zich niet zo zorgen om te maken. Zeker bij Venloze Boys niet, want die heb ik trouwens een keer laten winnen. Dus ik denk dat ze daar heel bang zijn dat ze morgen verliezen. Ja, die zetten nu alles op alles. Ja. Hoeveel laat je VVV verliezen dan? 2-1. 2-1? Ja. Oh. Ja, ja, het is een voorspelling. Ik bedoel... Maar het zijn ploegen die aan elkaar gewaagd zijn. Het is wel mooi hè, dat VVV tegen een ploeg als Heracles al een gewaagde ploeg. Ja, zeker. Ja. Ja goed, VVV, jij hebt daar gewerkt. We hebben de move van de week. Ik weet niet of je hem wel eens gezien hebt. Jazeker. Ja, wij hebben een Griekse jongen hebben we. Soterios, ja niet Dimitris Tourafsidis. Soterios Kokinas, daar gaan we even naar kijken. Ah, die doet iets wat ik niet kan. Soterios Kokinis, Ja. zeg het goed? Ja. Ja? Welkom. Welkom. Jij komt uit Stralen eigenlijk hè? Ja. Maar je spreekt wel heel goed Nederlands. Ja, dat komt daardoor dat ik heel lang bij VVV speel. En ja, dat leer je dan met de tijd. Ik hoorde dat jij ook bij Schalke 04 nog gevoetbald hebt. Ja, 1,5 jaar. En ja, En dan was het. ja. Moest je weg of wilde je zelf weg? Nee, ik wilde zelf weg omdat ik het niet zo leuk vond. Ik moest ook in het internaat wonen. En ik vond het niet zo leuk weg van mijn ouders te zijn. En, Ja, het hoorde ook in de buurt hier. Een Grieks restaurant hebben ze in Stralen. Hoe heet dat? Artemis. Dus, als jullie willen eten, dan ga naar Artemis. En jij gaat zo een trucje doen hè? Ja, gewoon een lopje over de tegenstander heen. Nou, ik ben benieuwd. Na Simon Jansen komt er weer een geweldige beweging aan. Nou, ik noem je voor het gemak even Soti, maar het ging fantastisch hè? Ja, was goed. Ja, was top. Jens van Hees, verdediger van de onder 19, centrale verdediger moet ik zeggen. Ja. Zo word je niet verrast in de wedstrijd of wel? Nee, zeker niet. Maar heeft het wel eens op de training geprobeerd bij jou? Nee, nog nooit. Dan wordt het tijd dat je dat gaat proberen. Ja, maar ik maak hem altijd anders af.
Oh, dan gaan we zo naar die training kijken. Dan gaan jullie maar alvast en dan kom ik zo. Tot volgende week. Oh, nog een half minuut. Ja, jij hebt Soterius nog getraind, hè? Ja, een jongen met een hele goede drive. Ja, dat kun je wel zeggen. Want niks was hem te veel. Nee, ik ga altijd 100% voorop in de strijd. Jij zei net dat je bij VVV gespeeld hebt, 4 jaar, hè? Maar we hebben wel nog een doelpunt van jou, geloof ik, bij VV03. Oh, leuk. Ja, Wat tegen- even zin dan? tegen de Meertrek. De meter. Ja, daar kwam die boven alles uit, hè? Ja, Ja. hij sprong heel hoog terug, Dat hè? klonk heel goed, ja. Ja. Dat is een mooi duel. De Meertrek zit ook bij jullie in de competitie, hè? Klopt. En je zei net, dat is een lastige ploeg. Dat is een heel lastige ploeg, ja. Ja? Ja, we hebben een terecht 3-0 van verloren. Dus Wat heb jij veranderd ten opzichte van vorig jaar maar dat is een bij VVV? makkelijke 03? vraag. Heel veel. Ja? Ja, heel veel. Moest er veel veranderd worden? Ja, dat moest heel, ja, ten eerste, de jongens zijn ook veel gestopt. Er kwam ook veel jeugd erbij. Nieuwe speelwezen, nieuwe structuur. Ik bedoel, alles was nieuw. De begeleiding, staf, alles is nieuw. Dus wij zijn gewoon opnieuw begonnen. Ja, maar het gaat prima. Hebben ze daar moeite mee gehad? Wie? De spelers, dat er heel veel veranderd moest worden? Ja, Ja? ja, maar acceptatie is groot. Ja? En ja, we werken gewoon keihard elke week. Maar was het zo dan dat er te weinig discipline was? Of? Ook. De jongens hebben ja, heel veel vrijheid gekregen van de trainers. Nu is dat toch wat anders. Dus nu heeft elke speler gewoon ja, er moet wat meer discipline in komen, zou ik maar zeggen. Dus ze krijgen niet echt veel vrijheid van mij uit, zeg maar. Maar veel vrijheid in de zin van... Ja, er werd alles geregeld. Met name bijvoorbeeld, een goed voorbeeld is materiaal voorbereiden op de training. Dus dat was alles verzorgd voor de training door iemand anders. En nu moeten de spelers dat zelf oppakken. ja, daar is niks mis mee. Nee, dat is niks mee, maar dat was in de afgelopen jaren toch wat anders. En daar begint het bij, hè. Een Ja, beetje verantwoordelijkheid. ja. De speelwijze veranderd. Ja, het was heel vaak aanvallen. En met name druk zetten op de helft van de tegenstander. Daar ben ik niet echt een voorstander van. Ik laat het even komen, dan van daaruit omschakelen in een aanval. Ja. Jij wilt kampioen worden, hè? Dat heb je wel gezegd, zag ik. Ja. Ja, terwijl ik daarover niks heb gezegd. Oké, Ja, dan heb ik een fout gemaakt. Ja, Ik dat denk, kan. jij wilt kampioen worden. ja, dat wil elke trainer. Ja. Dat wil elke trainer. Natuurlijk wil ik ook kampioen worden. Maar of dat realistisch is, dat moet ik nog even zien. Jij denkt van wel, toch? Ik geef ze een goede kans, ja. Ja. Ja, zeker. Zoals jullie zelf ook. Ja. Ja, want Belveld heeft 11 punten. Belveldia moet ik zeggen. Belveldia heeft 11 punten. Ja, jullie hebben er 9. Natuurlijk, er zijn nog 21 wedstrijden te gaan. Maar zou het eens kunnen? Het zou kunnen, zeker. Maar het verschil tussen Belveldia en ons. Ja? En, Ja, jij hebt vorig jaar ben je natuurlijk trainer Ja. geweest van Belveldia, dus. dat groepje, dat is al jaren bij elkaar. Dus, Dit groepje niet bij jou dan? Nee. Nogmaals, ik heb heel veel jeugdspelers. Oké. En bij Belveldia is het toch wat anders. Wij zijn, ik heb wel spelers met wat ervaring natuurlijk, maar de basis toch is heel veel jeugd. Maar daar hou ik ook van, dus dat vind ik wel prima. Dus wat dat betreft, je ziet ook naar de resultaten. 1 week is het goed, Ja. en dan een andere week is het wat minder. Wat is de bedoeling bij VV3 bij het eerste elftal? Willen ze naar de derde klasse of is dat uitgesproken of maakt ja, dat niet zoveel uit? Dat willen we. Dat wil ik ook, natuurlijk. Ja, maar wil je dat over 3 jaar? Wil je dat volgend jaar? Wat is een... Nou, Doelstelling, reëel. doelstelling, ja, binnen nu en 3 jaar sowieso naar Oké. de derde klasse. Oké, Dat moet wel lukken. ja. Ja, dat is ook wat ik wil. Hoe zit dat bij jullie? Ja, ik heb voor 1 jaar getekend. En vooral omdat Kwiek, ik denk hier een gemeente Venlo, een club is geweest waar niet altijd alles hout de boter is geweest. Ja. Dat is sinds dit seizoen is dat compleet omgegooid. Oké. Nieuwe bestuursleden, een nieuwe visie van de club. Maar ook ja, ik als trainer zijnde, een trainer die toch
heel veel dingen serieus gaat oppakken daar. En waar niet altijd alleen maar het lachen en gieren is na de wedstrijd, op trainingen. Maar bewust inderdaad met een groep bezig zijn om een lange termijn doelstelling te realiseren. Hoe gaat het met de club? De club gaat nu erg sterk in opbouw, zeg maar. Je ziet ook dat steeds meer mensen komen kijken op zondagmiddag, wat voorheen niet was. Ja, aan de voorkant heb ik ook duidelijk het bestuur kenbaar gemaakt dat ik een groep wil die ik een beetje samen kan stellen. De rotte appels, zeg maar, daar waar ik niet mee wil werken, die hoeven ook niet te komen. En daarvan heel veel jongens die ik ken, is het van VVV, is het van daarbuiten, gevraagd heb om inderdaad een jaartje te komen kijken bij Kwiek, hoe we daar als team zijn wat stappen kunnen maken. Waren er veel rotte appels? Zoals ik hoorde en ook vorig jaar in de media heel veel meekreeg, waren er redelijk wat rotte appels inderdaad. Die zijn allemaal weg? Die zijn allemaal weg, ja. Nu wordt er gezegd van ja, Kwiek, dat is een Turkse club geworden. Ja. Is dat zo? Nee, dat valt reuze mee. Dat is natuurlijk een club in Venlo-Zuid waar veel verschillende verschillende groepen wonen, maar ook voetballen. En daar heb ik bewust inderdaad een goede balans in kunnen maken. Een aantal Turkse jongens, wat Molukse jongens, wat Nederlandse jongens, wat Surinaamse jongens. Dus daar inderdaad een goede mix van gemaakt om daarin wel een balans te krijgen voor een lange termijn een team te maken. Ja. Ja, want lange termijn en Kwiek, dat zijn twee woorden die vaak niet bij elkaar passen. Klopt. Daar moet nu echt verandering in komen. Ja, zeker. En daar hebben we ook hulp bij van de gemeente gehad afgelopen zomer, goede gesprekken gehad. In welke zin heb je daar hulp bij gehad? Nou, het bestuur heeft daar met Mark Overval een goed gesprek gehad hoe we Kwiek weer op de juiste manier op de kaart kunnen zetten. Wat daar vooral aan moet gebeuren en wat vooral niet. En dat stukje niet, dat zie je dat ook nog niet gebeurt. En een stukje wel, en dat is puur het gedragen op het veld, maar ook daarbuiten. En op een goede manier bij tegenstanders terechtkomen, maar ook ontvangen. En dat gaat de goede kant op. Het gaat de goede kant op. Ja goed, wat weet jij van het Kwiek-verhaal als gemeenteraadslid? Ja, wat ik weet dat Kwiek het altijd, of het de laatste jaren wel moeilijk heeft gehad. Ja. En het is goed dat de gemeente daar ook mee investeert met Mark Overval, daarin meewerkt. Wat doet Mark Overval precies? En ik ken Mark Overval als oudspeler van het eerste van Blerik. Verenigingsondersteuner. En het voordeel van Kwiek nu is dat ze jou als trainer hebben. Iemand die, jij bent van Turkse afkomst? Molukse afkomst. Ja. Ja, misschien is dat ook wel goed, die begrijpen die jongens misschien wat beter Ja, zeker. En ook inderdaad, het verleden bij VVV heb ik met verschillende leeftijdsgroepen gewerkt, maar ook met verschillende culturen. Ja. Heel veel buitenlandse dingetjes gedaan, waardoor je toch steeds een andere manier van trainen moet gaan toepassen. En zeker met het huidige werk dat ik door de week doe. Ja, want jij doet maatschappelijk. Ja, ik werk met jongeren met een waaijong. Ja. Dat kan zijn gedragsproblematieken, maar dat kan ook zijn autistische vormen. Oké. Dus daar heb ik ook heel veel een stukje ervaring in. En inderdaad, ik neem heel veel dingen die ik op het werk tegenkom, neem ik mee naar een training. Ja, zeker. Ja, goed. Laten we hopen dat het nu wel de kant op gaat. Kwiek hoort bij Venlo, net als VV03. Hoe gaat het bij VV03 als club in zijn totaliteit? Ja, nieuw beginnen. Nieuwe voorzitter. Kevin Keunen? Kevin Keunen, ja. Kevin Keunen? Ja, Kevin Keunen. Ah. Niet Kevin Keegan, maar Kevin Keunen. Oké. Nou, een hele goede jongen. Die ken ik ook wat langer. Ik heb samen met hem nog in de jeugd bij VVV gevoetbald. Dus we kennen elkaar. Voetballer was het, hè? Ja, dat nog steeds trouwens. Ja. Wat lager niveau, maar hij voetbalt nog. Een goede man, die weet wat hij wil. We hebben goed contact met elkaar en we willen samen vooruit. Net zoals de eerste elftal, richting derde klasse wil hij samen met de club ook. Hoeveel jeugd is dat? Ja, dit jaar minder dan in voorgaande jaren. En dat is spijtig. Dat is wel een A1? Nee. En dat is een probleem vaak, Dat is een probleem, ja. Dat heb je zelfs bij Blerik. Ja, dat is een probleem. Als je vooral jij moet met jeugdspelers spelen, zeg je net. Hè, en dan is het wel heel belangrijk natuurlijk dat je ook een A hebt, denk ik. Ja, ik heb afgelopen 7 jaar zelfs in de jeugd gewerkt bij 03. Ja. En ik weet precies wat er aan de hand is. Heb jij last van het feit dat op een kilometer afstand een andere voetbalclub ligt? Als het nee, daar heb ik geen last van. Nee, ik vind het prima. Alleen vind ik communicatie heel belangrijk. Die is er soms niet. En,
ja, we moeten het toch met elkaar doen, want zonder elkaar kunnen we niet. Ja, dat is vloeken in de kerk, maar eigenlijk moesten die 2 clubs bij elkaar zitten, of niet? Daar heb ik persoonlijk geen moeite mee. Maar Nee? ja, wie ben ik? Ik ben alleen trainer van de Ja, eerste ja. elftal, dus Ja. ik zou dat niet erg vinden. Ja, de gemeente staat erachter, of ja, die moet erachter gaan staan. Ja, ja. En de clubs natuurlijk ook. Ja, natuurlijk. Dus ja, ik vind sowieso, om jeugd ook, nog even antwoord daarop te geven, is Ja. we hebben geen A1, maar dat was ook 4 jaar terug, hadden we ook geen A1, en toen wel. En ik heb nou heel veel jongens in het eerste elftal die vanuit de A1, B1, A1 naar het eerste elftal zijn Ja, ja. gekomen. En tweede elftal natuurlijk ook, maar de kwaliteit is er dus ook nu in de jeugd. Dus we gaan gewoon door. En het is moeilijk, maar we weten wat we willen. Ja. Ja. Nou goed, we hebben het over 2 Venlose clubs. We hebben ook een Venlo's elftal gaan we samenstellen. Wie moet er daar absoluut in staan? En dan vraag ik aan de trainers en de kenners. Nou, als je mij vraagt, ja, je hebt goals nodig hè? Ja, Altijd, anders win je niet. Dus ja, sowieso nummer 9, en dat is een heel goede vriend van me. Dat mag ik wel zeggen, een soort broertje. Ja, Dimitrios, die hoort volgens mij altijd in de spitspositie. ja, Maar die maakt ze altijd. ja, die maakt ze altijd. Wat zeg jij verder? Ja, ik denk dat er een goede mix tussen Sportclub Breda en Venlose Boys staat. Noem eens een paar namen. Goede voetballers. Ja, ik merk dan, of ik zie ook dan een Ahmed Ami steeds belangrijker wordt bij een Irene. Maar dan een Venlose Boys ook een keeper, denk ik. Rutstine? Goedstine, ja, heel betrouwbaar Mhm. voor Venlose Boys. Mhm. Het centrum achterin ook. Rodi van der Heuvel met Ja. Pim Janssens. Ja. Maar bij Irene heb je Casper Vermeulen, dat is ook een goeie. Ja, zeker. Casper verdient daar eigenlijk ook wel een plaatsje inderdaad. Maar want we hebben het over in eerste instantie die individuen die erg goed zijn. Je hebt de Kreek van Beek die bij Ivo speelt, daar kun je eigenlijk niet omheen. Tenminste, dat denk ik. Wie zou daar nog meer... Als jullie een opstelling zouden moeten maken, dan begin ik in het doel. Dan zeg jij Ruud Stine, ben je het daarmee eens? Ja. Ja. Rechts achterin. Ja, daar heb ik Frans Nowacki neergezet. Maar die is er op het moment niet. Wie zou Frans Nowacki kunnen vervangen? Nou, dat weet ik echt niet. Nee, Nee, dat weet ik echt niet. dat is lastig hè? Ja, jou hoef ik helemaal niet te vragen. Nee, ik heb te weinig gekeken op het amateurvoetbal. Ik ken wat voetballers en ik ga links en rechts wel eens een keer kijken. Maar Centrum Rodi en Pim Janssens moet Casper Ik Vermeulen vind, daarbij. dan zou ik zeggen Rodi en Casper. Casper. Casper, ja. Linksback. Oh, dan moet ik even eentje bij nummer 3 gaan zoeken. Nou nee, ik denk dat Stevie had doet. Ja, zeker een Withorst. Ja. Die Ja. is als het goed is terug van de blessure. Ja, Speelt hij wel? hij is geblesseerd geweest, maar normaal speelt hij, die jongen. Ja, Die zeker. is... Maar hoort hij dan wel bij Venlo zelf als zou als hij niet speelt? Dat is een hele goeie, maar hij speelt weer. Oh, oké. Ja, Dus- daarom vroeg ik. Hij is terug van de blessure. Ja. Maar woont hij in Venlo? Ja, ja. Ja, Ja, ja. ja. Ja, wat hebben we op middenveld? Rick Verbeek. Ja, ik vind Bart Zeevoogel persoonlijk een hele goeie. Maar Ja, maar je hoort wat hij zegt, hè. Ahmed Ami die speelt. Ahmed Ami, ja. Ja, ja, vind- absoluut. vind ik wel een Ahmed Ami. toevoegwaarde. Hebben we dan. Wat nog meer? Ja, zou Timmy Hattu ook niet gewoon van zelf te moeten? Ik denk op korte termijn wel, ja. Timmy Dat, Hattu zou eigenlijk gewoon op een hoger niveau moeten spelen. Ja, maar er is ook veel jongens van ons team die hebben een jaar of 2 jaar niet gevoetbald op niveau. Mhm. En dat is een ideale stap ook voor hun om weer en lekker te gaan voetballen. En heeft Tim er nog wel zin in om op een hoger Ja, niveau te ja, spelen? zeker. Ik moet Toch zeggen wel? dat alle jongens die we gevraagd hebben er ook voor 100% gaan. Ja goed, nou we hebben wat namen genoemd, daar laten we het even bij. Ik reken vooral op de kijkers. Eventjes naar morgen. EWC, dat draait er Mimoun Akrom, Ja, begreep ik. ja, Ja. ja. Ja, Maar- dus dat wordt hem Ja, uitschakelen en gewoon winnen. Ja, dat is wel, kijk, Jerino heeft vorige week tegen zich gevoetbald en morgen zijn wij aan de beurt. Mhm. Dus ik weet wel dat dat een hele belangrijke speler voor de EWC is. Dus als we hem kunnen uitschakelen, dan is de kans heel groot dat we winnen. Maar ja, dat moet wel even eerst gebeuren. En Leunen. Ja, Leunen. Weet ik weinig van.
Ik heb van Tom van Bergen, van Swep wat dingetjes gehoord. Oké. Maar na vorige week heb ik ook tegen de groep gezegd, zal het vooral voor onszelf, bij onszelf liggen. En als wij onze kwaliteiten en onze groep zo kunnen neerzetten dat we een goede wedstrijd kunnen spelen, dan zouden we daarvan kunnen winnen. Waar moeten jullie met de kerst staan? Ja, onder de boom, maar ik bedoel... Nee, top 3 graag. Ik heb ook tegen de groep gezegd, ik wil de korte termijn doelstelling wil ik een periode pakken. Oké. Wie moet eigenlijk de trainer worden van het Venlo elftal? Jij? Ja, maar als ik niet kan. En zij kunnen ook allebei niet, want zij kennen die trainers goed. Ik zou het niet weten, zeg het maar. Wie zou trainer moeten zijn van Venlo zelf dan? Jij mag niet gekozen worden, denk ik. Ja, nee, die zit bij VV als profclub, ja. assistent-trainer. Ja. Jos? Ploeg, kijk. Ja, dat is wel een hele goede. Ja, misschien wel Jos Luca, ja. Ja. Laten we daar maar eens op inzetten. Jos Luca moet trainer van Venlo zelf. Dat wel een hele goede Goran. Dankjewel. We gaan naar de Toto. En dan hebben we hier, want Jules die was de papieren vergeten. Dus, maar dat maakt niks uit, want Jules heeft ontzettend druk, Jules. Dus dat is ook geen enkel probleem. Hij bakt tegenwoordig friet, hè? Ja, en goed. Ben je al geweest, Gassoes, Ben je al geweest of niet? nee, nog niet. Ik heb daar zo'n frieterij gegeten, maar dat is top hoor. Ja, dat past ook wel bij jou, een frietei. Ja, daarom. Ja, Ja, ik denk, doe maar frieterij. ja. Wacht eens even, Hai. Hoe werkt dit? Dit is een iPad. Het is een iPad. Wrijf je zo overheen. Ah, zo. En dan krijg je het allemaal te zien. Ja, want we beginnen met de Toto van Hai. Leunen Kwiek 0-0. VVV 0-3. EWC 46 2-0. Schaarsberg Venlo Boys 0-2. Heracles VVV 1-1. Hoffenheim Borussia Mönchengladbach 1-1. En dit is Joep Bendels. Leunen Kwiek 1-3. VVV 0-3 EWC 2-0. Schaarsberg Venlo Boys 1-3. Heracles VVV 2-0. Hoffenheim Gladbach 1-0. Jules, Leunen Kwiek 2-1. VVV 3 EWC 2-1. Schaarsberg Venlo Boys 1-2. En Heracles VVV 1-1. Hoffenheim Gladbach 2-3. Zo. Kan goed vallen. Wat van plan zeg. Ja. Marco Kusters, Leunen Kwiek 1-2. VV 0-3. EWC 46-2-0. Schaarsberg Venlo Boys 0-2. Heracles VV 1-2. Hoffenheim Borussia Mönchengladbach 2-0. Dan kom ik zelf. Leunen Kwiek 1-2. VV 3 EWC 3-1. Schaarsberg Venlo Boys 0-2. John Duif. Heracles VVV 2-1 en Hoffenheim Borussia Mönchengladbach 2-0. Ja goed, wie staat er bovenaan? Ik hou er niet bij. Oh oké. Jij wel? Jawel Nee, hè? nee, volgens mij ene Kassem Hakim of zo staat bovenaan. Heel Ja. ver zelfs. Ja. Ja, kijk. Wij kijken dat allemaal. Jij bent de enige die dat nakijkt. Heer, wat Ja. gaan jullie verder nog doen dit weekend? Buiten dat jullie natuurlijk een wedstrijd hebben morgen. Ik ga nu voorbereiden samen met mijn staf. Morgen hebben we na de wedstrijd hebben we een barbecue, dus we gaan vandaag inkopen doen. Oké. Even voorbereiden voor morgen, ook voor de wedstrijd natuurlijk. Dus Wel met dat voetbal bezig. ja, met die maar ook wedstrijd even natuurlijk. met de vrienden, met familie ook belangrijk. Ja. Lekker. En jij? Wat rustig weekendje. Ja. Met de vrouw vanmiddag op stap en vanavond wel een VV kijken. Oké. Heren, veel succes. Dankjewel. Leuk dat jullie er waren. Tot de volgende keer. Bedankt voor het komen. Ja, jij ook. Hè? Ja. Ben je op tijd volgende week? Ik ben op tijd. Mooi. We kunnen ook op tijd beginnen. Dus goed, en zorg dat je fit bent de volgende keer. Want Ja, ik was ja. vandaag vast niet fit. Anders was moeilijk te verstaan. Ja. Maar, Hey, wat ga jij doen? ja, heel saai, maar ik ga de hele middag bezighouden met cijfers. De begroting van de gemeente staat volgende week op het programma de gemeenteraad. We moeten voor volgend jaar de cijfers bekendmaken. En dan gaan we kijken hoe wij met onze partij kunnen zorgen dat het sociale programma weer er goed doorheen komt. Nou, dan gaan we daar volgende week over hebben. Maar wat ga jij doen? Ik ga daar naar Roda Feyenoord toe. En morgen heb ik eens een keer een rustige dag. Hoef ik nergens naartoe. Dus Lekker barbecue bij 03. misschien wel, wie weet. Oké. Prettig weekend allemaal en tot volgende week.